We zijn in bridge van de bridge to Babylon. Hallo? Hoi. Hallo. Oh, wij komen hier jongen inspireren bij Noord-Rijn. Hey, wat de fuck? Naad, zo naad. Dit is naad, oké. Kom maar. Dat is weer naad, hij is echt een klootzak. De enige echte. Ik ben busy! Ik wil 50 man voor 30 euro. En als je nou niet krijgt, ben ik boos. Hey, hallo. Ik ben hier gewoon om lekker te eten wezen. Dus dat vind ik een hartstikke mooi idee. Daarom wil ik je dus. Hey, ik ben fantastisch. Hey. Nou, ik heb van die jongen net een hamburger gewoon. Dat vind ik wel jammer. Maar misschien de volgende keer wel weg. Ik ben het helemaal zat.